Jetje Jansen wordt geboren in de Weert. Het trouwde met Jo Rutte uit Sittard en dat was al niet verkeerd. Maar Jo ging snel dood en jaren later ontmoette het een Fransman. Het was weer een prachtig paar. Jet ligt nu begraven als Comtesse Henriette Giraud de Rochechouart. Neem eens ontsnapt aan de dood. Niet de slimste vrouw, niet de grootste maloot, niet de chicste freule, niet de ärmste kloot. Neem eens ontsnapt aan de dood. En de katholieke jongvrouwen Josephine trouwde met een eieren en protestantse militair. Nou, binnen haar familie en ook hier in de stad zogen ze dat niet geer. Na 38 jaar ging hij dood, maar werd begraven aan de hervormde kant. Maar Josephine had het zich goed bedacht, wie zu ging loog ze neven hem. En nu nacht gaf ze hem over de moer haar hand. Neem eens ontsnapt aan de dood. Niet de slimste vrouw, niet de grootste maloot, niet de chicste freule, niet de allerärmste kloot. Neem eens ontsnapt aan de dood. En een lang leven is natuurlijk een hele gunst. Maar als ik hier om me heen kijk, is afscheid in vrede dan niet de allergrootste kunst. Want neem eens ontsnapt aan de dood. Het is geen kwestie van centen, het is geen kwestie van moed. Het geldt voor iedereen van vlees en bloed. Neem eens ontsnapt aan de dood. Neem eens ontsnapt aan de dood.